Meesken 5 minuten lang kan het wetter hier nog maar bakken uit de hemel. Maar in Akkerum schiet altijd te zinnen. Welkom alle jaren bij Doch het voor dit waard een nieuwe uitsturing. Wij hebben Joert een drietal prachtige onderwerpen voor jou geesteld. Wij zullen Joert praten met jou over een stukje geschiedenis van Akkerum. Wij zullen praten met jou met een echte uitvinder. En wij hebben een hele protte muziek voor jou. Ja, een hele protte muziek. Want zou je nou zeggen we hier nou naar het fanfare in zijn volle glorie. En het is belangrijk te vermelden dat de fanfare nog geen 4 wielen haast op sterren naar Devië. Om en nabij de 20 leden. Maar wat hebben we zien? Een protte Akkermers, die hebben de schouders eronder zet en die hebben zijn van dit met ons. En dit gaan wij oppakken. En met een hele protte acties, onder andere met de jeugd, hebben ze daar hele goede dingen mee in. En mij wij nou zien dat de harmonie meer dan 100 leden had. En als we dan naar het vaandel, dan kunnen wij zeggen dat wij het vaandel nou met meer dan 100 leden bij mij trots dragen maken. En ik denk dat dat een heel groot applaus waard is. 2. Juist. Goed zo. Oké. Ja. Oké. Ik zit even te sjengen. Want dit is wat een... We hebben 4 minuten. Ja, want wat we nou hebben... Maar even een beetje rust. Nee, maar dan... Hier binnen. Accu's. Houd nou, accu's. Dat er lekker reageert. Oké, jongens, attentie. Denk goed onthouden. Klaas nog even te plak. Klaas, we wist. Oké, te plak. Attentie, korps. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 en go. Meesken, nog 10 minuten lien, dan kan het wetter hier mij bakken uit de hemel. Maar in Akkerum schijnt altijd de zinnen. In Akkerum schijnt altijd de zinnen. Alle jaren van harte welkom bij een nieuwe uitsturing van Doch het voor dit warp. Wat ik al zei, uit Akkerum. Wij hebben een aantal zeer interessante onderwerpen voor jou geesteld. Zo zullen we praten over een stukje geschiedenis in Akkerum. Wij zullen praten met een echte uitvinder. En wij hebben een hele protte muziek voor jou. Muziek is belangrijk om te vermelden, want als de harmonie er nou bij rint in volle glorie, is dat een heel groot compliment waard. Want het is nog maar 5 ierlien dat de harmonie met zo'n 20 leden haast op sterren naar Devië. En daar hebben een aantal Akkermers, een groot aantal Akkermers hebben zijn, hey, dit met ons, dit kan het, wij moeten een goede harmoniekorps, wat wij hebben. En die hebben de schouders eronder zet. Ze hebben protte acties betocht, onder andere met de jeugd. En het is kleerkant. Een hele simmer hebben ze er aandacht aan besteed. En het is regelen worden. En uiteindelijk, met een hele protte nieuwe jeugdleden, binnen de noos aan 100 leden. En dat is natuurlijk geweldig. En dat je dan zegt naar het vaandel, nou droeg hem toch Wim-Anker, dan kun je maar één ding concluderen. Het vaandel zat er nou van de harmonie bij hingen, dat mij in trots maar dat droegen worden. En ik denk dat dat meisje allen een heel groot applaus waard is. Nou, die zag je het? Top. Wat die zag je het? Toppie. Of winnen we dan net die nieuwssturing dan? Nee, dat is mijn pas. Dit was droog. Kun je hem dit net Dat uitsturen? is mijn pas. Hey, klaar. Dat ging heel mooi. En precies hier moet je. Ik dacht echt, dat is iets hoor. Ja?
Nog 2 minuten. Nog 2 minuten. Ja, direct wel maar in. Ja, we beginnen. Als een soort wet gevonden? Hè? Als een soort wet gevonden? Heb je nog een soort wet voor mij? Peer, hey, daar staat iemand in het publiek. Met water. Die vrouw, met een fles. Weer eens. Had je hier een soort wet voor? Ja. Nee, ik pak hem niet. Paul, door de rest van de camera deel gaan. Daar staat ook niet. Paul, kun je beter aan die kant staan? Of net? Ja. Hij staat voor de camera zo. Paul, gaat de camera del. 1 minuut. Nog 1 minuut. Niet een ruimere camera 2. 20 seconden. Attentie. Attentie jongens. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Meesken, 10 minuten lien. Dan kan het wetter hier in Akrum nog maar bakken uit de hemel. Maar in Akrum schijnt altijd de zinnen. In Akrum is het altijd mooi waar. Iedereen van harte welkom bij een nieuwe uitsturing van Doch het voor den Warp. En wij hebben bezocht weer een aantal prachtige items voor jou neer te stellen. En het is in uw opinie dat ik goed slagen. Wij gaan met jou praten over een stukje geschiedenis van Akrum. Wij zullen met jou praten met een echte uitvinder. Die had een hele mooie uitvinding. En wij hebben voor jou een hele soort muziek. En dat is muziek van de harmonie uit Akrum. Want over de harmonie in Akrum, daar is een soort over te melden. Het is nog net zo lang lien. En dan praten we over 4 ongeveer. Dat we in 20 leden hier maar toen nog maar. En deze 20 leden, als je dan zorgen naar de harmonie hast op sterrenidee, waar een paar prominente akkermers zijn ha, en ik een groot aantal vrijwilligers, meesken, dit moet oors. En dwarp als Akrum moet een goed harmoniekorps ha. En die hebben zijn, wij zetten de schouders eronder. Wij pakken dit op. En wij maken een goed korps ha. En daar is haast een hele simmer on spendeerd. Met acties, de jeugd die is inzetten worden. Al met al, we kunnen er lang en breed op praten, maar het is ook griezelig goed slagen. En hoe kunnen wij dat zien? Er zijn meer dan 100 leden. En dat is natuurlijk een heel groot compliment voor al die meisken die zich voor de harmonie inzetten. Ha. En dat we dan zeggen naar Wim Anker, die daar het vaandel maar trots draagt, dan kunnen we zeggen, nee, dat vaandel dat past bij Akrum. En dat is een heel groot trots vaandel. En daar gaan wij met z'n allen een heel groot applaus voor hoor. Zoals ik in de inleiding al zei, we hebben een stuk geschiedenis. Naast mij zit Arne Dijkstra, voorzitter van de stichting Oud en Nij in Akrum. Dijkstra, jou hoor jou dwaande mij de geschiedenis van Akrum en van Nes? Ja, van beide, maar het naaien het is omteken ik. Alleen dat geen dier, de geschiedenis is voor onze stichting Akrum Oud en Nij tegenwichtig. En wat we graag willen is vertellen over de geschiedenis. En als ik het dan even naar deze beide mannen dag in, dan is de geschiedenis mogelijk een beetje een groot woord. Dit is een plaatstelend beeld van manke mijnen en kromme knellers. Het is een prachtig beeld, dus maak het toch kort en staal, dat is een pseudoniem.
En het steekt zo'n 1990 op een eilandje vlakbij dat de Frisian Queen ook lijkt. Als je Akkerum uitvaart, dan kan je het zo weer net missen. Nee, dat kun je zeker net missen. Hoe komt de Akkerum eigenlijk zonder beeld? Het is oorspronkelijk een geschenk van de Doetische Stichting Tussen de Maarden in Akkerum. En het is ik net samen een beeld, ja. En het is ook net samen dat het in Akkerum stiert. Manke, Mijne en Krommekrillen die gaan een hele wichtige rol spelen in de skiertnis van Akkerum. En hoe zit dat verder dan? Nou, van een week weer leven kwart aan de Waterwest. Manke, Mijne en Krommekrillen, dat waren twee hele grote reuzen. En om 1400 heen groeven ze de waterwegen hier om Akkerum heen. En dat moest het avanceren vanzelfs. En weer een reuzen, dus die groeven net mijn scheppen, maar mijn hele motorscooter. Dat avanceerde mooi aan. En de man die verrotten en de raam terug zonder ik maar op een wand te zien. Want mijn dags daar echt even recht hebben en achterom zeg. En toen zeggen dat er alle bochten in het werk zitten. En dan zeiden ze, krom. Ja, en dat liep het vanzelf weer op Akkerum. Kijk, we doen een paar boeren aan het werk. En die hadden manken mij naar krommeneren. Maar ze dachten, dit is wel een mooi naam voor het plakje dat wij nou hebben. Wij nemen het plakje Akkerum. En letter is dat Akkerum. En als we dan sjuggen naar de reuzen, en we hadden er een beeld van. Had deze reuzen ik echt bestond? Nou, als ik in de boeken zag, dan stiert het verhaal van de reuzen tussen de zagen en de legenden in. Maar ik zou ze moeten wel gaan bestaan hebben, net, want hoe komt dat wetter hier oorlog hier? Ja, nou ja, daar ga je natuurlijk heel en al gelijk hoor. Dank u wel, Dijkstra. We komen eerst nog even bij jou weer om voor een tweede stuk skiernis. Ik steen intussen even op, want als we het hebben over reuzen, dan hebben wij in Akkerum een reuze talent. En dat is Patrick. Want Patrick is namelijk een echt drumtalent. Drummen, dat is zijn grote passie. En dat we zeggen naar Patrick, die kent verschrikkelijk goed van de blad afspelen. Maar improviseren, dat is Patrick zijn grote ding. Dat vindt er het allermooiste. En als je net zien Patrick zei, we noemen het echt ophouden, dan drumt hij de hele dag terug. En daarbij spaart het er zijn materiaal, spaart het er net. Om daar een voorbeeld voor te aan. Hij had in het verleden eens een keer een improvisatie die van Animal van de Muppet Show. Nou, dan kun je ook wel een vaststelling maken van hoe dat liekt. Dus, Patrick, doe eerst een mooie voorstelling aan. Hoe heet het stuk? Big Fun on the Bass Drum. Dan zeg ik, succes en maak je er wat van. Fantastisch, die en Patrick, geweldig. We hielden het op het aankondigen en de herst het weer maken. Hartstikke mooi dingen.
Ik joert natuurlijk vanuit Akkerum weer een dijfilm. En het is een hele mooie dijfilm. En die is maken oer Kopersburg. En die gaat oer een stukje skiernis en het ontstaan van Kopersburg. De film is maken worden door de stichting Oud en Nij. En zal verteld worden door Anko en Fenna. Kopersburg is stichter in 1910. De stichter had het opdroegen als zijn ouders. Maar hij heeft nog een achternamen. Ja, maar dat het net altijd zo west. Kom er maar naar binnen. We binnen hier in de regentenkamer van Kopersburg. En dit is de stichter, Volkert Kupers. Volkert is band in 1843 en weer een heel jong gek van Amerika. Ja, we moeten beslist hinnen. Maar als je naar de band moet het net leiden. Die wien vanzelfs bang dat ze hem nooit weg zijn zoen. Maar in 1866 mocht het dors. Hij kreeg ik heel mooi voor de Bromreis. Maar hij kwam mooi net weer om. Hij kreeg later maar oren een heel grote winkel in Chicago. En later nog zo'n in New York. In elke winkel werken 12.000 mensen. Vanaf 1896 al kwam volk het alle jaren naar Akkerum weer om. Maar doe je dus een Amerikaanse naam al, Frank Cooper. Daarom heet het hier Kopersburg, of ijs Kopersburg. Hij woer het waar voor de arme oude mensen in Akkerum. Arme oude mensen mochten vergees in Kopersburg wonen. En ze kregen echt nog poesjild. Maar in 1981 liet al het jild tot volgend jaar hier op. En toen was de stichting Kopersburg ophouden. Zag, dit is de familie Kupers bij de Iepening. En dit zijn de eerste bliede bewoners. Zag, dit is het mausoleum. Cooper en de vrouw lezen hier. Zag, dat is een beschermwinkel. En daar is de beeldje op de hoeken. Die daar had een fakkel in de hand. Hij is uit en wijst naar onderen. Een symbool voor de deur. Hier binnen woorden van Cooper te lezen. Als je een oor gelukkig maakt, word je zelf weer gelukkig. En dit is de kaai. Nou gaan we erin. Hier is Cooper en de vrouw. Steek je een gouden letters te lezen. Zo, nou ga je naar de show. Nou, Oh ja! Nou, zoals we al zijn, een prachtige reportage uit een prachtig gebouw hier uit Akkerumwei. Ik zei in de inleiding al, we hebben een echt uitvinder erbij. En dat is meneer Bunt. En meneer Bunt is uitvinder van het beeldhorloge. Meneer Bunt, welkom. Ja, dank je. Wil jou eens vertellen wat is het verschil tussen het normale horloge en jouw beeldhorloge? Nou, op een normaal horloge kun je zien hoe laat het is, maar dan moet je zelfs bedenken wat er op dat moment gebeuren moet. En bij het beeldhorloge verschijnt er een plaatsje in het beeld en dan weet je dadelijk waar moet. En dat kan mijn trilling in en dat kan mijn loodje aan. En dan, nou ja, show je even. En kun je of je dus nog wat vertellen over hoe het horloge precies werkt? Ja, het horloge, als je dat keepje, dan krijg je er een internetsite bij. En daar moet je in je vorige agenda op bijhouden. En dan zit er in het horloge een simkaartje. Dat wil zeggen een mobiele telefoon. En die gaat iedere uur een keer naar die site daar. En dan zit er of er dan wat verloren is. En eventueel past er het aan. En kun je ook vertellen voor waar het horloge bedoeld is? Nou, ik had oorspronkelijk betocht voor Nienke. Nienke, uw dochter, die had een verstandelijke beheiding. Die kan net met cijfers omgaan. En dus kan ze net klokjes zien. Maar inmiddels is de groep nog volle groter worden. En nou spreek ik even, want dat is een heel soort. Dat zijn mensen met ADHD, met autisten, PDD-NOS, mensen met het syndroom van Asperger. Mensen met niet aangeboren hersenletsel, jong dementerenden en mensen zoals Jo en ik, die ik wel eens wat vergeten. Ja, dat wil inderdaad wel eens even een keer gebeuren. Nienke, doe hartst aan horloge. Hoe bevalt het jij? Hartstikke goed en het valt prima. Ik heb de leiding steeds vragen om wanneer ik op moet staan en zo. Want ik heb vroeger altijd zelfstandig gewoond en dat lukte dus niet.
Ja, en zo'n ding. En dit is hem. Nou, ik zie het. En jij bent er dus hartstikke blij mee. Ja, zeker weten. Nou, fantastisch. Hartstikke goed. Terug even naar meneer Bunt. Meneer Bunt, hoe binnen verder de reacties? Nou, we hebben een heel soort testen met tientallen mensen en 70 tot 80% van de mensen die test hadden, die ben zo enthousiast dat ze overwegen om het te kepen, om het zelf te kepen. Het jouwt rust in gezin, het jouwt rust in instellingen en mensen worden volle zelfredzamer en volle zelfstandiger. En daar ben je trots op. Nou, dat is geweldig om te jaren. Super. Bunt, tieren dank voor jouw uitvinding en ik voor jouw toelichting hierover. Mensen die meer informatie hierover weten willen, die kennen dat op de internetsite doen. En dat is de www.beeldhorloge.nl. Na deze uitvinding van meneer Bunt is het nou weer tijd voor muziek. En de muziek komt vanzelfs weer van de harmonie uit Akrum. En dat is deze keer is het een stuk, maar en het jet, mag ik even het even zien, en het jet Rock the House. Er zit een geweldig drumspektakel zit erin. En als klap op de vuurpijl zitten er 6 drumsolisten zitten daarin. Ik zou zeggen, succes! Geweldig, die in harmonie. Fantastisch, die in groot applaus. Wat een fantastisch stukje muziek. Fantastisch. Naast mij zit weer Arne Dijkstra, voorzitter van Stichting Oud en Nij. Dijkstra, waar ga je mijn naam? Je gaat een schilderij bij naam. Waar is dat? Dat is zuster van der Vecht, doet ze nog een jong famke weer. En de naam van zuster van der Vecht die zal altijd verboemd aan welgelegen. Dat leidt hierachter. En dat is best een heel bijzonder gebouw, mooi symmetrisch gebouw in Akrum. En het stiert er ongeveer zo'n 1924 en het is betellen mij nijlitten yield van zuster van der Vecht.
En wat is Welgelegen? Kun je daar eigenlijk wat meer over vertellen? Ja, Welgelegen is een gebouw met een hele mooie tuin omheen. En nou maak ik even van het papier, want dit is in het Hollands. Dat ongehuwde dames en weduwen zonder inwonende kinderen uit een fatsoenlijke burgerstand, die mochten erbij. Tenminste, als ze net al te veel geld in. En ze moesten protestants wezen en Friese wortels hebben. Nou, dat kwam dus nogal correct hak wel in de gaten. Maar wie de zuster dan zo riek dat die dat dan al je betalen kon? Ja, zuster die wie smoorriek. En eigenlijk weer het wel een beetje vreemd, want ze kwam uit een gewone boerenarbeidershuishouding. Maar haar heid wie feind bij zakenvisser. En die trouwde een widow van een grote boer. En zaken en de vrouw die konden geen baan krijgen. Ze wilden wel gekker ben. En benamen op zuster van der Vecht. Zuster Sinus van der Vecht, de dochter van de feind. En doet zij verstoren, dan hebben ze het geld nalitten aan de heid en van zuster. En doet die heid en hem ook verstoren. Doe voor alles aan zuster en wie zuster en een vrouw in bonus. Ja, ik hou wel in de gaten dat dit toch een heel apart verhaal is. Dat een grote boer en dat de feind, dat die alles urven had. Ja, dat is een goede vraag. Dat is heel apart. En daar wat ik wel op praat. Er zijn meer die tochten van heeft het hier te redden. En gewoon die tochten van de boer die het grif de faam ten west. Vandaar dat de Sinten erheen moesten. Maar ik geloof net dat het de west heeft. En de zuster die had al het geld dus ik niet opmaken? Nee, ze leven heel eenvoudig. En ze wiek wel een beetje nuiver. Dat wist ik wel. Ze kwamen burgerlijk nooit in de borden. En op laatst wennen ze mij een zelfskipsdame. En daar gingen ik ook praatjes over. Dat werden zo met die beide vrouwen. En die praatjes die waren er net minder op. Toen die zelfskipsdame bijzet waard in het grijf dat zuster van de Vecht al lei. Jo, zijn als laatste vraag ik nog wat over de borden. Daar zit ik een mooie theekoepel. Hoe liep het daarmee? Dat theekoepel is jet gelukkig nog bij Welgelegen. Maar als het dan de zuster van de Vechtlijn hier dan hier er net meer stond. Want in het testament stond dat het Arbeidersenburg moest. Nou, gelukkig zie je het theekoepeltje nog. En dat is natuurlijk fantastisch. Maar dat maakt het Akrum extra bijzonder. En zaten we al een paar dingen besprutsen van een beetje. Akrum is sowieso heel bijzonder. En dan, omdat Akrum zo bijzonder is, lik ik in die notiet echt voor een ode. Een ode van de harmonie Akrum. Een ode onder het dorp Akrum. Meesken, wilst de harmonie spelen? Maar de orde on Akrum wil ik jou bedanken voor het zien naar deze uitzending. Heel graag willen we jou morgen natuurlijk wegzien, want er binnen twee hele belangrijke dingen die we jou morgen vertellen willen. In de eerste plek is dat de finale van de Bad Eindjesrace. Een spectaculaire race die we morgen verwachten kunnen. En in de tweede plek is Akrum het enige dorp die morgen om 4 uur de uitslag van Nederland-Denemarken wint. Dus graag, morgen al jaren.